We staan hier in Beverwijk. Wat kunt u vertellen wat hier is gebeurd? Ja, vanavond is hier een schietincident geweest. Er is geschoten op een personenauto die op het Meerstraat stond. En achter het stuur van de auto zat een man en die is daarbij overleden. En er was ook nog een autobrand in Velsenbroek. Heeft dat er iets mee te maken? Dat zou kunnen, dat zijn we aan het onderzoeken, maar dat is op dit moment nog helemaal niet bekend. Voor de zekerheid hebben we daar in ieder geval zijn we een onderzoek gestart, technisch onderzoek. En ja, we hopen dat daar meer informatie uitkomt. En zijn er al verdachten op het spoor? Nee, op dit moment nog helemaal niet. En wordt gezegd dat het Hans Nijman is, kunt u daar iets over zeggen? Ja, daar kan ik op dit moment nog niks over zeggen. Dat heeft ermee te maken dat we een technisch onderzoek zijn gestart. Ja, goed, en dat gaat natuurlijk om en in de auto en ook bij het slachtoffer. Dus voordat we het slachtoffer uit de auto kunnen halen en zijn identiteit vast kunnen stellen. En dan ook nog een confrontatie met eventueel familieleden kunnen doen. Ja, dan zijn we toch een tijd verder. Dus met zekerheid kunnen we nog niet zeggen. Maar mijn automatische geweer en zo. 60 kogels af. Nee, ik was net ervan. Dit is gewoon. Ze willen gewoon de media laten blijken dat het gewoon gebeurt allemaal. Ja. Dit is gewoon. Ik gooi het open voor. Ja, dat is echt niet de bedoeling van.